FC Volendam TV wordt mede mogelijk gemaakt door Intex Store. Wim Jonk, 2-0 overwinning op FC Eindhoven. Hoe ging het vandaag? Ben je tevreden? Nou, goede 3 punten. Laat ik daar maar heel kort en bondig bij samenvatten. Ik denk niet dat het onze beste wedstrijd was. Maar dat heb je ook te maken met een stugge tegenstander. Die probeert de ruimtes klein te maken, zeker voor de rust. Na de rust gingen ze wat opportunistischer spelen. Ja, en van die ruimtes hebben wij te weinig gebruik gemaakt. En achterin weinig weggegeven, dus dat is een positief punt. Deze overwinning was iets minder overtuigend dan de vorige. Stoort je dat? Nee. Elke overwinning is er één. En we moeten proberen deze reeks gewoon voor te zetten en onze dingen steeds beter doen. Ik moet zeggen, qua compactheid van de ploeg zag dat er vandaag wel een stuk beter uit dan de voorgaande weken. Dus dat is wel een winstpunt. Mickey van der Ven, je hebt een tijdje niet gespeeld. Hoe was het vandaag om weer op het veld te staan? Ja, het is fantastisch om weer minuten te maken. Het voelt echt goed en om er weer bij te zijn, ja, dat is gewoon top. En kun je uitleggen wat voor blessure je nou precies had? Ja, het waren de banden in mijn middenvoet die best wel beschadigd waren. En het was te veel risico om door te gaan spelen, want dan kon je een stressfactuur of een scheurtje op gaan lopen. En dan had je meteen geopereerd moeten worden en dan was je veel langer uit de routine geweest. Dus toen uiteindelijk hebben we wat gas teruggenomen, ben ik in gips gegaan en zo zijn we het weer gaan opbouwen. Hoe vond je het persoonlijk gaan vandaag qua spel en gewoon hoe zat je in de wedstrijd? Ja, wel prima. Je merkt aan het begin dat het een beetje wennen is. Ik had ook nog best wel wat zenuwen, moet ik zeggen, aan het begin van de wedstrijd. Maar ja, gezonde zenuwen zijn niet heel erg, lijkt mij. En voor de rest merkte ik dat we gewoon heel erg de overhand hadden deze wedstrijd. Ja, de teamprestatie, hoe ging die? Ben je tevreden? Ja, zeker tevreden. Tweede helft lijkt het me niet een leuke wedstrijd voor de mensen thuis, maar voor de rest 2-0 overwinning, prima. Volendam is bezig aan een goede serie. Kan het ergens nog beter? Ja, zeker. Zeker het positiespel vond ik vandaag niet onze sterkste wapen. Terwijl we daar wel de mogelijkheden toe hadden om het soms wat beter uit te spelen. En gewoon slimmer uit te spelen. En daar vond ik ons in fases gewoon slordig. Ja, en dan loop je soms weer in te grote ruimtes te voetballen. En dat is onnodig. En wat ging er wel goed vandaag? Wat zijn wel de positieve punten van vandaag? Nou ja, ik heb er al een paar benoemd. Kijk, ik vond dat we compact vrij goed stonden. Dat betekent dat je niet tegenstander weinig ruimte geeft om makkelijk bij jou voor de goal te komen. Nou, ik denk dat we dat vrij goed gedaan hebben. Richting zeker de eerste helft stond dat uitstekend. Ja, tweede helft was dat al een stuk minder. En dan kom je zeker bij voorzetten vanaf de flank en bij stilstaande situaties. Wat een kracht is van Eindhoven. Want dan hebben ze veel lengte, hebben ze veel gevaar. Ja, dat werd een paar keer was dat penibel.